Na het grote succes van Rapunzel en de Kleine Zeemermin presenteert Van Hoorne Entertainment alweer haar 12e sprookje. Doornroosje, de musical. Laat het feest beginnen, wat zijn we toch blij. Beleef het wereldberoemde verhaal over het lieftallige prinsesje dat zich prikt aan een spinnenwiel en in een diepe slaap valt. Voor altijd! Een adembenemend sprookje met Sita als Doornroosje. Hij is precies als in mijn dromen, hoe hij kijkt en hoe hij lacht. Uiteraard mag het dolkomische tovenaarsduo Titus en Fien niet ontbreken. Ik schrik me rot! Ik ook. Waarvan? Van je gezicht. Ook zij keren terug in deze sprookjesvoorstelling voor de dagelijkse portie lachen, gieren en brullen. Je moet haar hand kussen. Handkussen, ik ga toch een hand niet kussen, zeg hij. Dat is toch hartstikke vies, wie weet wat er allemaal is geweest. Het moment waarop wij wachten, al jaren naar smachten. Laat je betoveren en beleef deze magische musical in het theater bij jou in de buurt. Leven de nieuwe. Bestel snel je tickets via vanhoornen.com/tickets.